Zo'n 13.000 Molukkers moesten na de Tweede Wereldoorlog naar Nederland om ze daar net veilig winnen. Als militairen van het Koninklijk Nederlands-Indisch leger hingen ze vochten tegen de eigen bevolking. Ook de familie van Palona de Lima en Jacob Matta Helemual maakten de reis naar Nederland. Ze groeiden op in de barakken van kamp Nuus in Greensloon, een vuurkamp in de Tweede Wereldoorlog. Jacob, dit is uw scheid, hè? Ja, ja. Tante Wattie, oom Wattie en jouw vader. Ja. Opa. Dat waren de eerste generatie mensen. Ja, Door hun ben we hier eigenlijk. U zei die moesten daarbij, op het dienstbevel. Net dat ze leuk vinden om hier heen te gaan. Jowien Traaien doet je naar Nederland gaan. Wat kun je nog heugen van die tijd? Toen ik naar de kleuterschool ging, van die tijd weet ik het nog. De reis zelf weet ik het net. Nee. Ik had het zelf net meemaken, nee. Ik ben in Nuis ben ik wel geboren, maar ik had het zelf, ik had het net meemaken. We gaan wennen van 51 tot en met 62. De tijd in Kamp Nuis, dat is voor ons een hele mooie tijd. We kennen biatje, we kennen voetballen. Dat is eigenlijk geweldig. Maar hoe wie dat veel uit de mem? Hoe wien zij daarmee dwaande? Ze zijn teleurgesteld, eigenlijk. Want ze komen heel wij, zeg maar, nog een paar dagen in, toen ze in Nederland komen, toen zeiden ze van, je bent soldaat oud. De pine van je oren, zeg maar, dat verneem je. En dat kan je net uitlezen. Dat is iets wat je van binnen voelt. Als ze me vragen van, nou, wat viel ze dan kan ik het net zo 1, 2, 3 zeggen. Dat is iets, ja, emotioneel. Nou, eigenlijk gaan ze alles verdienen. Ja? Sommige militairen die hadden een foto of een ding van Jezus en ben je daarnaast. Zo mensen. Ze praten er eigenlijk net over, maar je weet dat het een ontzettend volle pine doet. En ja, op een of andere manier ventileren ze het naar je taal. Als ik terug wil, ga ik gewoon terug, Ella. Hallo, Sukarno. Zo ben ik weer. De Molukse elitesoldaat. Maar wel met Hollandse diploma's. Het moet gezegd worden hoor, de Hollanders hebben heel goed voor ons gezorgd. En we kunnen heel goed achter een lopende band potjes vullen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Alles kunnen we. Er is zoveel net verteld, er wordt zoveel net oesprutsen. Ik merk dat natuurlijk bij u stuus ik hier een beppe en een oma en mijn oma kwam uit Indonesië. Daar waard nooit op praat. En dat is maar deze geschiedenis ik zei. De meesten hebben daar zulke vreselijke dingen mee maken. En daar kun je maar beter net op praten soms. Maar ja, de tweede generatie het wil vragen. Dus, en dat roept een heel soort op bij het chef van de beelden en de bandsband. Die denk ik, oh, dit is wat ze mooi maken hebben. Dus er zit een heel soort onverwerkte emotie in. Maar verder had ze nooit praat, maar dus hij hier wel altijd tegen u zijn van, we zijn hier en we moeten maar een goede tijd maken. En je kan altijd wel achterom zijn, maar dat had ik geen zin. Je maakt wel de geschiedenis weten, maar net in Hengelo.